Het is belangrijk dat we het vuur van bedenken en vrijheid terugjouwen. Terugjouwen om het nijteam. Zocht maar om ons heen in de wereld. In Europa. In Nederland. Het is onrustig. Ik ben echt onder de indruk hoe volle werk de mensen ervan maken kennen. En echt een mooi lokaal verhaal. Er waren echt een soort mensen. Dus het was heel erg indrukwekkend van die in het dorp. Verbinding heeft maar het verliezen. Maar de slachtoffers die vallen binnen in de Tweede Wereldoorlog en harren nabestaan. Wij denken dat alles normaal is. Hè? En wij zijn natuurlijk verwend. En wij denken dat vrijheid vanzelfsprekend is. Maar dat is het natuurlijk helemaal net. En er is nou op en neer oorlog in West-Europa, op de grens van Europa. En dan komt het in één keer dichtbij. En we moeten ons zelfs ook bewust wezen dat vrijheid net vanzelfsprekend is. En dat we echt wachtwijzen moeten voor dingen die we net hadden. Ja, dank u wel. Dank u wel. Een paar mensen uit het dorp hadden dit al reageerd, dat zou al 2 jaar lang. Doe goed vanzelfs net, door corona. En het is voor de mensen van het dorp werkenning. En ik heb begrepen dat ik de band van Squalla aan komen te zien. En ik de oren mensen uit het dorp.